De eigenaar rookstraf van de man betiert bij zijn zaak kwam, zeggen voortendaliks dat het goed mis wie. Ze zijn aan de achterkant van het gebouw de rolhoeken omheen gelitten en ook aan de voorkant hadden die een flink huishouden. Zoals je zeggen, ze hadden daar de voorgevel los squat. Ze hadden het hout wat erachter leidt, hebben ze openboord. En daardoor hebben ze de telefoonlijn troknipt, zodat het alarm uitschakelen wordt. Ze konden de dieren dus zonder probleem terugrennen naar de kantoren en de showroom. Hier is eerst alles hoe de kop hellen om de kaaien en de papieren van auto's te vinden. Het wie hadden uiteindelijk te dwan om 3 specifieke auto's. Een Audi S4, een BMW en een Subaru. Er zijn 3 snelle auto's mijn naam. Een paar met 200 pk plus en één met meer dan 300 pk. Je zou er bijna wat van tanken gaan. Dus hij echt heel gericht bij te werk gaan. De auto's die stieren ik parkeerd in de showroom. Er stieren ik auto's voor, dus ze kunnen net zo makkelijk die auto's eruit halen. Wat dacht het nou met jou, wat je dit ijs zou zeggen? Dat viel net fijn dat ze bij die in huis, gelukkig is het net thuis, maar het is natuurlijk wel de zaak dat ze in je spullen zetten. Dat die worsteert, dat is net leuk. De politie is nog op zoek naar het sjoegen van de stellerij.